Hallo allemaal. Ik ga laten zien hoe je een ijsje maakt als je geen bloem hebt. Wat heb je nodig? 2 vorken, een haaknaald, lichtbruine of oranje stiekjes, witte stiekjes en een kleur die je zelf wil. En natuurlijk 2 grote stiekjes of een plakband om de vorken aan elkaar te maken. Je pakt de vorken, die maak je met de rug tegen elkaar. Pak je een stiekje, die doe je er overheen. Doe je een kruis maken en eroverheen. Dan schuif je hem helemaal naar boven. Zo. Dan pak je het volgende stiekje en dan doe je hetzelfde. 2 keer eromheen. Zo zit hij. Dan zorg je dat hij goed zit. Dan begin je met deze kleur. Bruin, lichtbruin of oranje. Pak je, doe je er overheen. Maak je een kruis en hier overheen. Dan pak je er nog één en doe je er zo overheen. Dan pak je er nog één en doe je er overheen. Dan pak je een naald, ik gebruik deze. Dan pak je de onderste, die doe je er overheen. Dan draai je de vork om, pak je de onderste en die doe je er overheen. Dan pak je nog een stiekje en die doe je er overheen. Dan pak je de onderste, die doe je er overheen. Draai hem om en doe je dat hetzelfde. Oké. Dan pak je nog een stiekje en dat doe je overheen. Dan pak je deze, die doe je er overheen. Draai je de vork om, doe je er overheen. Zo. Dan pak je nog een stukje. Die doe je er overheen. Pak je vast. Doe je er overheen. En er overheen. Dan pak je nog een stukje. En doe je weer hetzelfde. Er overheen. En er overheen. Dan komt nog een stukje. Die doe je er overheen. Pak je vast, doe je er overheen. Draai je om. Doe je er overheen. Dan kun je met 1 vinger zo een stiltje eruit doen. En dan kun je aantrekken. Dan komt een ander stuk. Die pak je vast. En doe je er helemaal. Dat is een stuk moeilijker. Doe je er overheen. Allebei. Dat doe je aan de andere kant ook. Zo. Dan krijg je dit. Dan draai je het om en doe je hetzelfde. Zo. Dan pak je een wit stiekje. Die doe je er zo overheen. Pak je nog een wit stiekje. Doe je er zo overheen. Nog eentje.
Doe je er zo overheen. Doe je nog een keer zo eroverheen. Zo dus. Dan pak je je naad. Pak je de 2 bruine stiekjes en die doe je. Dan hou je het hier vast, hierboven. En dan doe je er overheen. En dan draai je hem om. Doe je hetzelfde. Hou je goed vast. Zodat het er niet afschiet. Onderste. Overheen. Allebei. Zo ziet het er dan uit. Kun je even aantrekken zodat hij goed blijft zitten. Zo. Dan pak je een witte. Die doe je er overheen. Dan pak je nog eentje. Nog eentje. En nog eentje. Dat doe je zo 4 keer. En dan pak je de middelste, die er helemaal overheen zit. En die doe je er helemaal overheen. En dan trek je gewoon een keertje goed aan. Zo ziet het er dan uit. Dan kun je het een beetje naar het midden schuiven. Hoeft niet per se. Zo. Dan doe je dat nog een keer. Zo. Overheen. Dan pak je er weer 4. En doe je er 4 keer overheen. Dan pak je deze. Zo, helemaal. En die doe je er overheen. Zo. Dan pak je de onderste. Die doe je er overheen. De onderste, die doe je er overheen. En de onderste doe je er overheen. Zo. Dan draai je de vork om. En doe je hetzelfde. Stel als je er niet bij kunt met je haaknaald. Dan doe je het gewoon zo met je vingers. Dat is natuurlijk ook een manier. En dan trek je hem even aan. En doe je goed even overal loshalen, zodat er niks meer tussen zit. Zo. Dan pak je de kleur die je leuk vindt. Ik doe nu paars. Vind ik een leuke kleur. Dan doe je het zo over alle 4 heen. En doe je er zo heen. Zo heen. Zo heen. En zo heen. Dan pak je de middelste. Of ja, de grote. Die doe je er overheen. Dan pak je de onderste. Die haak je naar boven. Bij alle 4. Aan allebei de kanten. Als dat gedaan is, kun je zo een beetje aantrekken, zodat het weer goed zit. En een beetje recht doen. Dan draai je hem om. En doe je het ook. Hier kan ik best met haak doen. Dus dan doe ik dat maar. Deze niet. Deze zit ook wel heel erg strak. Deze ook. Dan, dit zit een beetje in de weg, deze. Dus die trek je er tussenuit. Bij mij. Dit kun je zelf ook doen als dat nodig is. Hier zie je deze, die zit verkeerd om. Dat is iets gedraaid. Dan doe je de paarse weer boven. Dan pak je een paarse. Doe je er zo overheen. En dat doe je dan ook hierbij. Hier doe je dit ook. Net zoals de andere paar keren gewoon. Dat lukt wel. Zo. Dan pak je deze weer. Doe je er overheen. De onderste doe je naar boven. De onderste doe je naar boven. De onderste doe je naar boven. En de onderste doe je naar boven. Zie je. Nou de andere kant. Zo. De onderste naar boven. De
De onderste naar boven. De onderste naar boven. En de onderste naar boven. Zo. Dan trek je hem aan zodat je geen wit meer ziet en dat het gewoon paars is. Zo. Dan zie je hier ook al een klein stuk wit en het steeltje. Dan ga je verder met de paars. Zo eroverheen. Deze eroverheen. Deze eroverheen. Deze eroverheen. En deze eroverheen. Zo. Dan pak je de paarse, doe je eroverheen. De onderste doe je naar boven. De onderste doe je naar boven. De onderste doe je naar boven. En de onderste doe je naar boven. Trek hem even goed. Bij mij dan. Dan draai je hem om. En doe je weer hetzelfde. De onderste naar boven. De onderste naar boven. De onderste naar boven. En de onderste naar boven. Draai hem weer goed. En dan doe je weer hetzelfde. En zo ga je weer door. Overheen. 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 En overheen. Dan pak je deze weer. Die doe je er overheen. Onderste naar boven. Onderste naar boven. Onderste naar boven. En onderste naar boven. Dan draai je hem om. Doe de onderste naar boven. Onderste naar boven. De onderste naar boven. En de onderste naar boven. Doe je nog een keer overheen. Dan doe je zo. Helemaal eroverheen. Zo. Zo. En zo. Dan pak je deze. Doe je er overheen. Ik moet hem nog eens goed aantrekken. Pak ik de onderste. Zo. Dat lukt niet. Doe ik naar boven. De onderste naar boven. De onderste naar boven. En de onderste naar boven. Zo. Draai hem om. De andere kant ook. De onderste eroverheen. De onderste naar boven. De onderste naar boven. En de onderste naar boven. Trek je hem goed aan. Dan kun je een beetje tellen. Hier zitten er 3. En hier moeten er 7 van paars. 1, 2, 3. Dit wordt de 4e. En het moet 7 keer. 2 zo. Eroverheen. Deze doe je er zo overheen. Deze zo. Deze zo. En deze zo. Deze doe je er overheen. De onderste naar boven. Onderste naar boven. Onderste naar boven. De onderste naar boven. Nou, aan de andere kant doe je hetzelfde. Dus draai je hem om. Pak je de onderste. Die doe je naar boven. De onderste doe je naar boven. En de onderste naar boven. En de onderste naar boven. Dan kun je hem weer aantrekken. Zo ziet het er nu al uit. Dan pak je verder. Doe je er overheen. Deze doe je er zo overheen. Deze doe je er zo overheen. Deze doe je er zo overheen.
En deze doe je er zo overheen. Dan pak je weer deze. Die doe je er zo helemaal overheen. Pak je de onderste, doe je naar boven. De onderste, doe je naar boven. De onderste, doe je naar boven. En de onderste, doe je naar boven. Dan draai je hem om. Doe je de onderste naar boven. De onderste naar boven. De onderste naar boven. En dan pak je de onderste en die doe je naar boven. Dan zie je bij mij allemaal haakjes. Dat trek je gewoon naar. Dan kun je weer tellen. Hier moeten er 7 zitten. 1, 2, 3, 4, 5. Nog 2 keer. Dan pak je er 1. Die doe je er zo overheen. Doe je deze zo. Deze zo. Deze zo. En deze doe je zo. Pak je deze, die doe je er overheen. Doe je de onderste naar boven. De onderste naar boven. De onderste naar boven. En de onderste naar boven. Dan trek je de haken eruit. En draai je hem om. Doe je de onderste naar boven. De onderste naar boven. De onderste naar boven. En de onderste naar boven. Dan trek je. Zo ziet het er van de bovenkant uit. Dan doe het nog 1 keer. Dan doe je deze eroverheen. Doe je deze zo. Deze zo. Deze zo. En deze zo. Dan pak je deze, die doe je er overheen. Doe je de onderste naar boven. De onderste naar boven. De onderste naar boven. En de onderste naar boven. Dan trek je de haakjes eruit, zo. Dan draai je hem om. Doe je de onderste naar boven. Onderste naar boven. Onderste naar boven. En de onderste naar boven. Dan trek je hem aan. Dan zie je, dan pak je de onderste. Die doe je er overheen. De onderste doe je er overheen. De onderste doe je er overheen. En de onderste doe je er overheen. Zo moet je al afwerken. Dat doe je aan de andere kant ook. Pak je de onderste. Die doe je er overheen. De onderste doe je er overheen. En de onderste doe je er overheen. Hier ook. Zo, dan trek je de haak eruit. Zo. Dan kun je hem afwerken. Dan pak je het. Zo ziet het eruit. Pak je deze. Doe je er overheen. En die doe je zo eroverheen. Dat doe je bij allemaal. Zo. Deze zo. Overheen. Zo. Deze zo. Overheen. En hier. Dan zit het aan één kant. Dan draai je hem om. Dan kun je of deze er zo overheen. Bij allemaal. Dan krijg je knoopjes. Dan kun je het vastmaken. Maar ik doe het zo. Dan pak ik een elastiekje. Die doe ik hierin. Zo. Dan maak je hem aan deze pin vast van de vork. Dit stukje. En dan doe je aan deze pin. Of je kunt hem al helemaal aftrekken. En dan pak je deze. Doe je erin. En
deze twee. Je moet oppassen dat je er niks uittrekt. Zo, heel voorzichtig. Of je kunt nog aan de vork maken. Zo, deze pin. Dan doe je het eigenlijk gewoon zo. Oh, wacht even. Zo aan de vork maken, zodat hij niet los kan schieten. Dat is een stuk makkelijker, dat doe ik altijd. Dan zal ik het zo laten zien. En je moet goed zorgen dat hij er niet afvalt. Zo. Dan trek je hem goed naar beneden. Dan zorg je dat hij er niet afvalt. Dan kun je de vorken uit elkaar halen. Als dat makkelijker is. Dan hoef je maar één vork vast te houden. Zo. Dan pak je het stiekje. Zo. Doe je er zo doorheen. En maak je in de pin vast. Dan pak je de volgende. Kijk. Kun je zo vastmaken. Hieraan. Dan moet je wel goed vasthouden. Het is heel moeilijk. Zo. Dan pak je deze. Die haal je eraf. En dan doe je dit stiekje er doorheen. Dan pak je deze. En doe je het stiekje ook doorheen. En dan pak je deze. En doe je het stiekje ook doorheen. Dan pak je het stiekje van de vork. En dan heb je dit. Dan doe je zo. Dan pak je allebei de kanten, trek je aan. Dan doe je de ene lus door de andere. En trek je aan. Dan heb je een ijsje.